Alvitra niet failliet verklaard. En Kensington zingt het van de daken. Goedenavond, dinsdag 6 juni. Dit is U Stad Nieuws. Goed nieuws voor de Alvitra-moskee. De moskee is niet failliet verklaard, want de rechter heeft dat geweigerd. De eigenaar van het pand in Utrecht-Overvecht had een aanvraag ingediend, omdat hij nog steeds veel geld krijgt van de moskee. Maar de faillissementrechter vindt dit onvoldoende gegrond om Alvitra failliet te verklaren. Alvitra zag de zaak met vertrouwen tegemoet. De moskee zegt dat de huisbaas afspraken niet nakomt en van alles probeert om de organisatie uit het gebouw te krijgen. Een nieuwe aanwinst voor FC Utrecht. De Deense spits Simon Mackinock komt het team versterken. En of hij het team komt versterken, want de beste man is maar liefst 2 meter 1 lang. Hij volgde Sebastian Aller op en die scoorde dit seizoen 19 keer voor FC Utrecht. Of dat Mackinock ook gaat lukken? So of course it's a bit risky to put a mount on it already. But of course I want to come in and as I said fulfill Haller's spot that was here and of course I'm my own player and I need to play my own game. But for me it's important to at least score a double figure of gold in the first season already. Mackinock heeft een contract voor 3 jaar getekend bij FC Utrecht. In Maarsen is dankzij een anonieme tip een enorme hennepkwekerij opgerold. Bijna 7000 planten, verspreid over 12 ruimtes, zaten verstopt in een bedrijfspand aan de Handelsweg. De politie heeft een 58-jarige man uit Wijchen opgepakt als verdachte. In de gevangenis van Nieuwegein is vanochtend een gedetailleerde dood gevonden in een cel. Er wordt momenteel onderzoek gedaan naar de doodsoorzaak. Over de identiteit is niets bekend. In november overleed er ook al een gedetailleerde. Dat bleek een zelfmoordactie te zijn geweest. De Partij voor de Dieren wil geen vuurwerkshow in Park Lepelenburg. Dat is een traditie op de piekenkermis en valt dit jaar op 7 juli. En dat is precies midden in het broedseizoen, zegt de partij. Ze roept andere bezwaarmakers op te mailen naar de organisator van de piekenkermis en de gemeente. Foodfestival Trek heeft tijdens het Pinksterweekend 45.000 bezoekers ontvangen. Dat is ongeveer evenveel als vorig jaar. Het giftpark was voor de 4e keer omgetoverd tot een groot openluchtrestaurant met eetkraampjes, theater, kermis en live muziek. Het festival was gratis en reist nu door naar Eindhoven en daarna nog naar vele andere steden. Hoe krijg je kinderen enthousiast voor een carrière in de ICT-wereld? Op een basisschool in Vleuten hebben ze daar wat op bedacht. Ze laten de leerlingen bouwen aan een futuristische stad met allerlei moderne snufjes. Brand in de slimme stad. Gelukkig worden de bewoners van deze futuristische mini-metropool op tijd gewaarschuwd. Als er rook komt, zit hier een rooksensor in. Dat gaat naar deze buzzer. Die buzzer gaat af. En ook de hulpdiensten staan meteen paraat. Hier zo gaat dit lampje aan als er ergens een alarm is dat het gaat. Bijvoorbeeld rookalarm bij het ziekenhuis. En dan hier bij de ziekenauto gaat dan ook het lampje aan. Zonder de hulp van deze snufjes, die worden aangestuurd door de computer, was de stad verloren geweest. Best belangrijk dus dat het allemaal werkt. Toch kiezen maar weinig kinderen voor hun carrière achter het scherm. Wij zien als IT-detacheerder zien we een krapte op de arbeidsmarkt. En daarom probeert ICT'er Gino Heetkamp leerlingen enthousiast te maken voor het werken met de computer. Daar worden mensen op dit moment massaal uit het buitenland gehaald om in die vraag in Nederland te kunnen voldoen. Dus in Nederland hebben we een groot probleem en dat wordt alleen maar groter. De economie trekt aan, worden weer meer IT-projecten opgestart. Nou ja, daar zijn wij dagelijks getuigen van. Hoe moeilijk dat is. Gino helpt scholen met IT-lessen. De afgelopen weken bouwden de leerlingen van basisschool De 12 Ruiter in Vleuten aan deze maquette. Er zitten sensoren op en die programmeerden ze zelf. Hier zie je, bijvoorbeeld als er rook komt, daar is deze voor. Dit is voor het lampje, 1 seconde aan, 1 seconde uit. En dit is voor de busser, 1 seconde aan, 1 seconde uit. En wat is dit? De leerlingen zijn hartstikke enthousiast geworden van het geknutsel met de laptop. Het is gewoon cool, het werkt zo. Ik vind het wel leuk om het gewoon nu op school te leren. En dan kun je wel later sommige dingen proberen te programmeren. Maar zijn dit ook de WizKids van de toekomst? Ik niet. Jij? Nee, ik denk het ook niet. En het is ook gewoon fijn om wel even iets anders te doen, om buiten te zijn. Gewoon niet de hele dag voor een beeldscherm zitten.
Het Vredenburgplein stond gisteravond afgeladen vol. Duizenden mensen kwamen samen om het gratis concert van Kensington bij te wonen. Ja, en voor één keer mocht het dak er absoluut niet afgaan, want de Utrechtse band stond op het dak van Tivoli Vredenburg. Al na een kwartier was het plein zo vol dat er niemand meer bij kon. Het gaat trouwens heel erg goed met Kensington. Afgelopen zaterdag stond de band nog op het hoofdpodium van Pinkpop. Dan gaan we naar de uittips voor onze stad. Juni is verhalenmaand in de stad. Elke zondagmiddag en donderdagavond kunt u meewandelen met verhalenvertellers door de stad en haar geschiedenis. En in de stad Schouwburg speelt de voorstelling Pilp Fiction met beroemde komische acteurs als Loes Luca en Figo Waas. Ze spelen beroemde filmscènes na vol humor en drama. Krijgt u nog het weer. Veel regen en zware windstoten vanavond. Het wordt rond de 12 graden. Morgen ook nog veel regen. De wind blijft krachtig en het wordt rond de 17 graden. Tot zover. Morgen zijn we er weer met een nieuwe U Stad Nieuws. Graag tot dan.